en in en in en in en achter en in en zoen. Ik ben meteen verliefd op het doen zien, dat is zo. Als ik doen zie, dan voel ik mij vrij. Dan ken ik mijn problemen en mijn gedachten die ik in het normale leven heb, kan ik kwijt zien en kan ik gewoon mezelf wezen. En ja, dat is echt heel fijn. En zonder doen zien denk ik net dat ik echt gelukkig wezen kan. Ik wil dat jullie meer verspreiden. Ik heb het gevoel dat jullie, als jullie klein hier staan, dat jullie dan niet dat zo'n spinnenweb, nee, zo'n spinnennest. Als je daar tegenaan tikt, dan gaan ze op. Dat toch? Oh, ja, ja, maar dat moeten jullie doen. Je staat opgepropt en zodra dat ik een map geef, dan ga je dus uit elkaar. We zijn aan het trainen voor het WK. En het is eigenlijk heel bijzonder dat we naar dit WK gaan, want wij doen dit keer mee met 2 WK's. We zijn met een heel groot team, er doen 18 dansers aan mee. En dat is ook het minimale om aan een gesloten WK mee te kunnen doen. Dus er gaan niet zo vaak Nederlandse teams naar een gesloten WK. En het is dus, ja, daar trainen wij dus nu voor. Het is gewoon altijd als ik dan thuis ben en dan ben ik bezig met squallen en al die stress. En dan denk ik, oh, ik heb Human Do's en dan weet ik van, nou, het wordt toch zeg maar, het is zeg maar iets om naar u te sharen elke dag en elke week. En dan kom ik daar weer en dan vergist eigenlijk alles en dan reist de do's, les uit en dan denk ik van, oh ja, ik ben er bezig. En dan komt er weer een nieuw intro. Dan, nu en sta. En dan gaat alles weer overnieuw. Dus het is een losse oefening die we rechts en die we links doen. Ja, weer even iets over. Ze zijn super jong, hè? Ze trainen al best wel lang, maar de jongste is nu 13 en die is straks met het WK 14 en dan ben je ook echt de jongste daar in de categorie. En nou ja, de leeftijden variëren van 14 dan tot 20. En het is gewoon heel bijzonder dat er zo'n jong team en zoveel dansers, hè? Het zijn 18 nou ja, talenten die dan mee kunnen doen. Nog één keertje. We hebben het al heel lang als doel, maar nou gaat het eindelijk echt gebeuren. Dus. Het is eigenlijk haast net te bevatten hoe raar het eigenlijk is. Dat we mooi zo'n doensqual in Friesland daar even heen gaan. Maar nou ja, het is wel echt super vet natuurlijk. Als wij dan bij een wedstrijd binnen en wij jaren dat wij eerste winnen binnen, dan zullen we ook gewoon en dan springen we eigenlijk gelijk de lucht in. Want dat is gewoon zo'n mooi moment dan. En dan stiert de mooi zijn hand voor onder het podium en dan krijgen we zo'n mooie beker. En, nou, dat is gewoon vet leuk. Het voelt wel echt als iets dat je bereikt hebben in zoveel jaren van training en dat we dat nou bereiken mooi. Dat is wel, ja, het voelt heel bijzonder. Ja, ik besef het me nog net helemaal, maar ja, het ziet er echt enorm uit.